Een leeg WTC. Dat zal voor eerst het beeld wijzen begin maart, omdat huis en tuin net trogit. Vlinier lust de beurs nog 24.000 mensen. Er wieren ook dit hier rekenen op een gruttal bedrijven dat deelnemers zoeken. We gaan hopen op een 200 bedrijven. Dat vind ik wel dat maar te kennen hier in het noorden. Als de beurs huis, tuin en woonsegmenten omvat, ja, dan is het toch wel dat het uiteindelijk een aanbod wezen maakt van ongeveer 180 tot 200 bedrijven. Nevens de organisatie speelt de economische crisis gewoon bedrijven nog heel iets patten. De bedrijven hadden net genoeg vlees op het bord, zeg maar, om toch mooi te doen en de investering te doen om mooi te doen op de beurs. Dus ja, goed, ik denk dat dat wel mooi speelt in het geheel. Plus inderdaad dat we zelf, ik wil zeggen van ja, goed, als het dat er toch alle segmenten wordt zien worden wezen maast. En als er weer wat waarom is in de tuin en in de bestritting en ik op het huissegment inderdaad dat het net genoeg is, ja, dan is dit inderdaad een consequentie daarvan. Het is voor het eerst in halve jaar dat huis en tuin net trogit. De wordt jongen als er takkemier een nieuwe editie komt, maar dan in een vernijde vorm.